mensen van Den Haag. Of van Den Haag? Ja. Nou, wie dacht er bijna van, we gaan eepjes kijken? Dat van die grote apen binnen in de boerenkamer. Dat is van een of ander goed doel wat hij aan mij doet. Happy, kom. Oké. Bos van der Zwaan. Ja. Ja, dat Je ken kan ik. zien. Oh, jij ziet wel echt van het dorp. Ik kijk al echt alleen naar onderweg. Dat is eigenlijk een dorpsfiguur, hè. Hé? Ja. Ja? En hier ben jij? Ja, dat is Ja, een dat mens. dat je zegt van, ja, dat is echt een dorpsfiguur. Ja, is er. Geen eet dan? Geweest. Maar niet wie hij van hier van dorp. Ik kom oorspronkelijk uit Heidse. Uit Heidse. Ja. En in Heidse wordt geen dorpsfiguur. Nee, hier met hem. Maar waarom is hij een dorpsfiguur? ben- Voordat ik hem zelf los vertellen. Oh, Omdat er overal in heeft gezeten. Er is geen vereniging volgens mij wordt er niet het gaatje. Ja, dat noem ik dan een dorpsfiguur. Dus daar was weinig toes. Noord aan een kooi. ik is ook geen haar, joh, niet. Hè. We worden op een gegeven moment 25 jaar getrouwd. Toen zit Robben zich voor zijn jaar bij eens over Westen weg. Oh, Germ. Doe dat ding maar weg bij mij. Volgens mij heb je die opmerking drukker gemaakt, of niet? Bij hem ook die altijd. Oh, hij maakt die altijd. Oké. Toen zaten ze 25 jaar getrouwd. Die zei, nee, 10 jaar, maar ik ben 15 jaar niet naartoe geweest. En die vrijwilligersgeest, hè? Waar komt dat vanaf? Ja, dat zit erin van vroeger, denk ik. Mijn vader had dat ook. Ja? Hij was ook bij de charterie en de oprichter van Vaar. Ook hier in het dorp? Ja, ook hier in het dorp. En dan ging je mee, vroeger al? Ook ja, Ja? Hoeveel kinderen worden er toes bij jou? 5. 5. 4 jongens en 1 meisje. Hij die het zwoer? Nou, nee. Dat zusje? Of Nee. wordt dat de oudste? Nee, dat was een de jongste. Oké. Nee, we woonden op het boerderij, dus dat was altijd wel geen autospoortje. Is dat hier ver vandaan, Nee, het elderlijk hoes? Nee, de achter kilometer dik aan je op. Ensebroek. Ik weet niet of je wat van gehoord hebt. Nee. Buurtschapje? Wat ben Ja, je? dat is Nee. een straat. Die Oh, straat dat is een heet stroot. Dat Ja. is een straat. Ensebroekerweg. En Ensebroek lag vroeger in Kasteel. Kasteel Serieus? Ensebroek, ja. Wat is er met dat kasteel gebeurd? Weet ik niet. Dat is heel lang voor mijn tijd geweest. Oké. Ze hebben ooit gegraven en dan menen ze dat ze de resten vonden van het kasteel, maar er is verder nooit eigenlijk niks uitgekomen. Oh. De naam, dat is bekend, Kasteel Ensebroek. Ja, als bekend dorpsfiguur moesten dat soort dingen wel weten, denk ik, of niet? Ja, Over de ja. geschiedenis van Kelpenoorlog. Eigenlijk wel, maar als dat van 16, 1700 is, dan weet ik dat niet meer. Zoiets kan ik niet terugdenken. Nee. Happy? Kom, hier. Wie het hij? Happy. Zoals in gelukkig, blij, Ja, het is- happy. ja, Oh, dat is van de buren. Die zijn een dagje uit, dan moet ik te verzorgen. Happy, hier. oh daarom kun je niet rek. Ja, lekker wel. Als ik mijn stem verhef wel, leuk. hier blijven. Oh, dat doen buren voor elkaar. Ja, ja. zeker. Ja. Waarom niet? Ja, weet ik niet. Tegenwoordig wonen mensen ook... of nee, dat is niet tegenwoordig. Mensen kunnen ook langs elkaar wonen zonder dat ze Ja, nee. überhaupt Niet contact met werk. elkaar hebben. Ja, we hebben wel geen, met die mensen hier, nee, we hebben wel geen contact, maar het is wel leuk. Hoi, goeiedag als ze toekomen of iets. En van de rest. En met de overburen uit Den Haag? Oh, dat Ook vind ik die goed. kunnen ook geregeld binnen. Ondanks dat ze uit Den Haag komen, hè? Ja, maar ja, goed, dat zijn wel leuke mensen. is Wel heel oudere mensen, maar dat maakt niet uit. Wij zijn ook niet meer de jongsten. Hè. Ik moet net zeggen, Nee, je nee. zit... Daarvoor ben ik nu avondbouwen. Iets minder aan doen. ja? Ja. Alleen ben ik nu weer aan het experimenteren, want we hebben de volgende week dinsdag Ja, dan van de school uit, van de basisschool. En lichtjes doet of lichtjes toet noemen ze dat Oh, dan. Hè. en En dat is moet het ik- experiment. Moet ik hier Nee, als ze moeten harder, aan het stoken of dat ding werkt. moet ik als harder spelen en dan moet ik dan een vuurkorf bij hebben en dan moet ik ook kijken of dat allemaal goed werkt. Ja, maar dan ga je net aan, maar rook je dat net zo. Al dat ruik ik. Ja, dat Waar heb je dit staan dan? hier. Ja, hier op mijn hoofd. Ja, dat is allemaal wel zoet zijn. Oh, kijk. Nee, dat brand je op e-mail. Motten door de krentjes of zoiets geplaatst weer, hè? Nee, joh. Dus die breng je ook naar grond. De gezetsmorgen zo mal de 5. Dat moet een beetje branden dat die kindjes zelf zeer oog hebben. Zelf gemaakt? Of wat Ja, is dit- dat? Is ja, dat een trommel van een een trommel. wasmachine of zo? Ja, van een druugtrommel. Van een druugtrommel. En van de wasmachine heb ik trouwens gemaakt, hoor ik ook de trommel uit, maar die heb ik alweer afgegeven aan anderen.
Ja, maar jij hebt het ook ontdekt dat wastrommels, dat zijn de beste vuurkorven. Ja, weet ik. Want er zitten de Hoort er- getjes al in, daar kun je Ja. altijd leuk De bij. ooster ging natuurlijk open, dat gaat perfect. En dat kan ik ergens neerzetten en als ik hem direct moet verplaatsen, dan zet ik door de regen onder en ik zet hem ergens anders neer. Verbrand je gewoon niet in die vingers. Hè. Kijk. Maar jij En, zei en hout hebben we zat. Ik zie het. Heb je binnen ook nog een houtkachel of zo? Daar in de zeer. Dit heb je er ooit nog aangezet, hè? Ja. Dat was kunnen het over kappen en het toen. En daar zit nog een beetje hout achter, dat heb ik er net opgegooid. Oh ja. Allemaal eten, dat moet ik nog verwerken. Maar ik heb geen plek, ik kan het niet kwijt. Maar hoe zit het nou? Moest ze dat ergens laten drugen voordat ze dat fatsoenlijk kan stoken? Dat zit al een jaar. Dat wordt de plastic. En gewoon een eetgebogen geweest, dat zit al een jaar. Dus eigenlijk gießen dat pas een jaar later gießen dat stoken. Ja, dat moet eerst 2 jaar drugen. En dan, ja. Dus houthakker ziet je ook nog. Ja, Een beetje. een beetje zeggen, ja. Hobby. Wat ruikt dat lekker, hè? Ja. Dat is echt, dat duurt wel een beetje bij de feestdagen, hè? Toch? Ja, ja. En geen zoiets, wat zeg je nou, herder? Ja, we spelen als harder, ja. En dan komen die kindjes van de school, die komen dan niet neer, die lopen dan met dat lichte stof, maken die rondje door het dorp. En dan komen die op plekken, komen die gaan tegen, wat ja, met kerstmis te maken, net over. En dan lig je hier aan de weg als herder. Ja, ik ga niet liggen, dat is een beetje koud voor me. Nou ja, de herdertjes lagen bij nachten, hè? Ja, ja. Ja, ja. Dat was tegen wat er met gaat liggen. En ja, ik probeer me dat een beetje voor te stellen. Wie dat dan, zijn dat alleen maar de kindjes? Papa's en mama's Ja, lopen ja, ook die mee, lopen denk met, ik. die lopen met, ja. kan net lopen. Gebeurt dat ook? We hebben toch van een week een volkje van een rondje brak. Want dat is pas de eerste keer. Nee, dat is toch wel lekker gedaan. En dan doen we het volgende rondje, dat heb ik afgelopen zaterdag hier achter die krantenweek die ik doe. En dat zijn 20 kilometer in de morgen. Net iets minder als de mens van Maasbracht. Dus dan voel je, ik hoop niet dat dat niks overgekund wordt. Maar... Ja, maar dan ben ik biedig, dan kan ik bellen. Dat is het verhaal daarvan, joh. Happy. Aha! Breek niet te nek. Krijg meer te gaan. Jongen, breekt zo overal de boel af altijd, hè? Oh, maar nou snap ik het. Het, is, het kerstverhaal is dus op verschillende plekken langs de route. tocht, langs Ja. de route. Ja, ja. En je ziet dat herder gebombardeerd. Ja, Ja, maar 3 man. die vragen nooit. Ik zit in de dorpsraad. Ja, ik zit Oh. nog in meer dingen in. En ik ben meer Ja, dan maar dat we 30 zijn jaar zitten. de voortrekker van de carnaval geweest. Vorstvoorzitter. Ik heb eigenlijk al van alles gedaan van zijn leven. En die kapers, is dat ook hobby? Dat is ook hobby, ja. Ja, want zo'n gaastreuvereer, dat is geen overbodige luxe, hè? Nee, want dan zijn er niet door de regen al gaat weggooien en dan moesten voorzieningen treffen. En de grote witte kammerzul in ons went, hè? Ja. Wie al is dit nou? Ik heb eigenlijk geen idee wie Dat altijd er is, heb maar ik... ik gekregen voor niks. Echt hoor, Ja. al die vissen, Nee, nee. Ja, die grote de wel. grote, de grote autovel en- zeker. Die Ja, nee. grote en die allemaal Boah. die grotere, die hebben we gekregen, ja. Ik ga in de kennis van het werk, ik heb altijd in de boom gewerkt. En daar was de vrouw van in verwachting en in de viever en toen moest de viever weg. Want als dat kindje geboren was en dat ging Ja, door ja, het ja, jaar ja, lopen ja, aan, dat ja. was vonden ze het geworden. Ja. Dus moesten ze hebben, kind ze heel hebben. Ze worden toen 17. Ja, gewoon nog kleintjes. En hoe lang is dat geleden? Dat is al meer dan 10 jaar geleden. En er zo toen ook al bij. Ja, die wordt dan zijn kleiner. Dat is er met een paar jaar geleden in een hoed gesprongen door, maar toen heb ik dat dichtgemaakt. Toen kwam ik terug van de vakantie en toen lag ze daarna even. En toen had je mij opgeruimd en toen zei hij, ik neem het door, ik ga eens moeten wagen, want hij woog dat 7 pond. Toen. Ik denk dat die 8, 9 pond wogen op een moment. En 3 kapotten met inbraak. Dat En is met een een vervelend inbraak, ja. zaakje hebben. 2 jaar geleden hebben ze niet ingebroken worden op vakantie. En daar hadden ze met de stroom uitgeschakeld. En dan steekt het hele circulatiesysteem Ja, ja. stop. En dat was midden in de zomer, dan is er te weinig zuurstof. Hè. En toen worden we zullen gesneuveld, joh. Maar de grote niet. Nee, we hadden één van die grotere. Er worden toen 3 van die grotere worden kapot. En dat zijn steurs. Die In jongen. steuren, ja. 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 Ja, Ja, die is het steuren of steurs? Steurs. Steurs. Dan kunt toch de KVA van Daar halen? komt die caviar van Ja, halen. ja. Ja, daar heb ik ze niet voor. Nee, dan moeten ze volgens mij ook iets groter zien, of niet? Ja, maar dat is weer een hobby. Maar wat eet die nou? voor. Voor, steur, dat klinkt een Ja, paard vind voor. ik bij paard.
Harte brokken, die heb ik binnen staan. En die jongen die kregen ja, kooi voor en dan ook een ander soort voor. En nu mochten die eigenlijk niet voor. Als het onder de 10 graden is, hoeven die niet voor te werken. Alleen de stuk. Ze zijn nog in beweging, maar als het nog kouder wordt, als het van de week het heller en fris is, dan liggen die plat op de boom. En dan doen ze niet meer bewegen. En als er ijs op het water komt? Kan geen woord. Dan zitten ze onder die overleven dat weer. En dan kind ze ook niet voor. En in het voorjaar dan begin ik weer met bietjes te voren. En dan beginnen die wel even te werken. En dan doen ze net, als het zomer daar is, dan springen die een meter boven het water uit. Nou zei je net, ik ben een beetje aan het afbouwen hè, qua verenigingen en vrijwilligerswerk en zo. Is dat dan niet moeilijk om te bepalen van, want dan moest dan tegen mensen neigen zeggen, van Ja. waar begint ze met afbouwen? Was dat niet moeilijk? Ja, dat ik ben begonnen met die carnaval. Dat ik toch een stapje terug heb kunnen doen. Dat moesten nog aan die jongeren gaan overlaten. Als je dat 30 jaar hebt gedaan, hè, dat is op een gegeven moment wordt dat in de trance allemaal hetzelfde. Op de automaat. En die jongeren hebben andere ideeën. En dan moesten ze dan op een gegeven moment ook zeggen van, nou, nu geef ik het heft over aan anderen. Dus je hebt nou zit je er helemaal mee gestopt? Nee, ik ben in de tijd, ja, dat is al, weet ik niet hoeveel jaar geleden. Toen ben ik, eerder was ik dan de vorst, voorzitter ben ik ook al die jaren geweest. En toen hebben ze me gebombardeerd als grootvorst. En die functie die heb ik dan nu nog. En wat deed die grootvorst van Kelper Oorlog? Alleen maar met gewoon en kijken en loesteren. En proberen nog hier en daar een beetje advies te geven. En een pintje drinken. Ja, maar dat was ook minder, als het ooit was. Dus ik heb hier veel feitjes leeg gedronken van de leren. Ook dat moest ze afbouwen. Ook dat moest afbouwen. Ja. Je ziet een herder zonder schurp straks. Nee, die schurpt over daar in kan je niet. Serieus? Ja, dat komt ook zelfs lopen. Kijk, Ja. ik ga half werk in Kelper Oorlog. Als we gaan doen,